Goedemorgen, broeders en zusters. Ik zou eerst de kinderen uitnodigen om hier te komen en gaan naar boven voor de kinderwoorddienst. Wij zingen samen het openingslied op bladzijde 1. Wie als in God wil leven hier op aarde. Wie als in God wil leven hier op aarde. Hij voert de weg van alles aan en zo vindt hij genade. En zo vindt hij genade.
God de weg van alle aardse dingen. Hij heeft het leven op zijn ziel van alle stervelingen. Van alle stervelingen. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. Amen. Neem uw plaats voor het openingswoord. De 40 dagen tijd nodigt ons uit om ons af te stemmen op het evangelie. Wie bereid is tot die bekering en christen wil zijn naar het beeld van Jezus, zal daarom naar zijn woord willen luisteren. God zelf vraagt ons vandaag om gehoor te geven aan zijn Zoon. Laten wij ons hart openen voor de gestorvene en verrezen Heer, die ons hier geschonken wordt. En van harte welkom, broeders en zusters, in onze Eucharistieviering van de tweede zondag van de 40 dagen tijd. En warm welkom ook aan thuiskijkers van deze livestreaming van onze Eucharistieviering. En nu, broeders en zusters, belijden wij onze zonden, bekeren wij ons tot God om de heilige Eucharistie goed te kunnen vieren. Ik belijd voor de Almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige Maria, altijd maagd, alle engelen en heiligen en uw broeders en zusters voor mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Heer, ontferm u. Heer, ontferm u. Christus, ontferm u. Christus, ontferm u. Heer, ontferm u. Heer, ontferm u. Laat ons bidden. God, op de berg hebt gij ons Jezus geopenbaard als uw Zoon, groter dan de grootste der profeten. Leer ons luisteren naar zijn woord en schenk ons inzicht in het mysterie van zijn lijden en verheerlijking. Hij die met u leeft en heerst met de Heilige Geest, God, door de eeuwen der eeuwen. De eerste lezing is uit het boek Genesis. In die dagen leidde God Abraham naar buiten en zei: Kijk naar de hemel en tel de sterren als je kunt. En hij verzekerde hem: Zo talrijk wordt uw nageslacht. Abraham geloofde de Heer en deze rekende hem dat als gerechtigheid aan. Toen zei God tot hem: Ik ben de Heer, die u uit Oer in Chaldea hebt geleid, om u dit land in bezit te geven. Abraham vroeg: Heer God, hoe kan ik weten dat ik het inderdaad zal krijgen? Hij zei tot hem: Haal een 3-jarige koe, een 3-jarige bok, een 3-jarige ram, een tortel en een jonge duif. Abraham haalde dit alles, sneed de dieren midden door en legde de stukken tegenover elkaar. Alleen de vogels sneed hij niet door. Er kwamen roofvogels op de dode dieren af,
maar Abram joeg ze weg. Bij zonsondergang viel Abram in een diepe slaap. Hevige angst en duisternis overviel hem. Toen de zon was ondergegaan en het helemaal donker was geworden, zag Abram een rokende oven en een vurige fakkel die tussen de stukken doorging. Op die dag sloot de Heer een verbond met Abram. Hij zei: aan uw nakomelingen schenk ik dit land, vanaf de beek van Egypte tot aan de grote rivier de Eufraat. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Zuiden glans verschenen voor altijd. Hoe ook in dood verdwenen, ontstraalt uw heerlijkheid. Hoe bitter ook de pijnen door ons u aangedaan. Gij blijft in glans verschijnen, ziet ons in glorie aan. Uw marteling, uw lijden in aller wereldnood. Uw kruisgang door de tijden, uw dagelijkse dood. Het straalt voor onze ogen, het glanst uit alle pijn. Aan haat en hoon ontlogen, blijft gij ons glorie zijn. De Heer zij met u En met uw geest. en het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u, Christus. In die tijd nam Jezus Petrus, Johannes en Jacobus met zich mee en besteeg de berg Tabor om er te bidden. Terwijl hij in gebed was, veranderde zijn gelaat van aanblik en werden zijn kleren verblindend wit. En zie, 2 mannen waren met hem in gesprek. Het waren Mozes en Elia, die in heerlijkheid verschenen waren. En zij spraken over zijn heengaan, dat hij in Jeruzalem zou voltrekken. Petrus en zijn metgezellen waren intussen door slaap overmand. Klaar wakker geworden zagen zij zijn heerlijkheid en de 2 mannen die bij hem stonden. Toen deze van hem heen wilden gaan, zei Petrus tot Jezus: Meester, het is goed dat wij hier zijn. Laten wij 3 tenten bouwen. 1 voor u, 1 voor Mozes en 1 voor Elia. Maar hij wist niet wat hij zei. Terwijl hij zo sprak, kwam er een wolk die hen overschaduwde. Toen de wolk hen omhulde, werden zij door vrees bevangen. Uit de wolk klonk een stem die sprak: Dit is mijn zoon, die uitverkorene. Luistert naar hem.
Terwijl de stem weer klonk, bemerkten zij dat Jezus alleen was. Zij zwegen erover en verhaalden in die tijd aan niemand iets van wat zij gezien hadden. Zo spreekt de Heer. Broeders en zusters, we zullen eerst vergelijken het evangelie van afgelopen zondag en het evangelie vandaag. Vorige zondag was de omgeving van het evangelie de woestijn, waar Jezus 40 dagen heeft gevast en door de duivel werd verleid. Deze woestijn ligt in Jericho in westelijke Jordaan-oever. En ik had de kans om deze plek te bezoeken tijdens onze pelgrimstocht. En wat ik me kan herinneren is het restaurant op de voet van de berg daar. Want het was daar dat wij hadden onze lunch. En de naam van de restaurant was de Verleiding Restaurant, of Temptation Restaurant. Nou, op deze dag, tweede zondag van de 40 dagen tijd, is de omgeving de berg. En de evangelietekst noemt de berg als Tabor. En nogmaals, ik ben naar deze plek geweest, omdat het deel uitmaakt van de pilgrimstocht. En er staat een kerk op deze berg. En de naam van de kerk is de kerk van de transfiguratie, of de gedaanteverandering. Dus twee plaatsen, woestijn en berg. En deze twee hebben iets gemeen. Beide zijn plaatsen van gebed en aanbidding. Het verhaal van de gedaanteverandering van Jezus speelt zich af op een cruciaal moment in Jezus' publieke bediening. Hij zou Galilea spoedig achter zich laten en zijn gezicht resoluut naar Jeruzalem keren, waar hij hetzelfde lot zou ondergaan als de profeten voor hem. In crisismomenten of wanneer Jezus voor een belangrijke beslissing stond, was het Jezus' gewoonte om zich terug te trekken op een eenzame plek en tijd door te brengen in gebed. Bij deze gelegenheid neemt Jezus 3 van zijn leerlingen mee, Petrus, Jacobus en Johannes, en gaat een berg op om te bidden. Terwijl hij bidt, wordt hij getransfigureerd. Zijn gelaat verandert van aanblik en worden zijn kleding verblindend wit. Lucas benadrukt de betekenis van de gedaanteverandering voor Jezus zelf en ook voor zijn geliefde leerlingen. Op dit moment bevestigt een stem uit de hemel de identiteit en messiaanse roeping van Jezus. De Vader zei: "Dit is mijn Zoon, de uitverkorene. Luistert naar hem." Deze bevestiging sterkte Jezus om de donkere en bedreigende toekomst die voor hem lag onder ogen te zien, terwijl hij resoluut de weg naar Jeruzalem nam. De glorieuze manifestatie van Jezus, onlosmakelijk verbonden met de schaduw van het kruis. De transfiguratieervaring was niet alleen belangrijk voor Jezus, maar nog belangrijker voor Petrus
Jacobus en Johannes. Hun ogen worden geopend om een glimp op te vangen van Jezus in zijn glorie. En hun oren worden geopend om de goddelijke bevestiging te horen van Jezus' identiteit als uitverkoren zoon, naar wie ze geroepen zijn om te luisteren. So dat was een voorproef voor Jezus om mee te maken de heerlijkheid. Omdat hij was al van plan om naar Jeruzalem te gaan, om te lijden en om te doden. Maar in de transfiguratie, er was al een ervaring van glorieuze heerlijkheid. En dat was een voorproef. Maar dat gebeurde vanwege de Vader. Nou, voor de apostelen, geboeid door de ervaring, wil Petrus op de berg blijven in het verheven gezelschap van Elia, Mozes en Jezus. Maar dat mag niet zo zijn. Het moment van verlichting gaat voorbij. En de 3 leerlingen bevinden zich alleen met Jezus. Nou, dit zijn de betekenis van de gedaanteverandering van Jezus, voor Jezus en voor de apostelen. En de vraag nu is dat, wat is de zin of betekenis van de gedaanteverandering voor ons, gewone leken, gewone gelovigen? Voor ons is het woord of de instructie van God de Vader van belang. Zo het woord van de Vader, dit is mijn zoon, luistert naar hem. Zo er is een instructie om naar Jezus te luisteren. Een van de belangrijkste onderdelen van het menselijk lichaam is het oor. We gebruiken onze oren om te luisteren. En elke dag zijn onze oren druk bezig met luisteren naar mensen om ons heen. En in onze vrije tijd luisteren we naar muziek, radio of tv-programma's. Maar er ontbreekt nog één ding. Dat wil zeggen het luisteren naar het woord van God of luisteren naar Jezus. En Paus Franciscus zegt dat luisteren naar het woord van Jezus ons zal voeden, omdat zijn woord het meest voedzame voedsel voor de ziel is. Het voedt ons geloof. Jezus luisteren maakt ons sterker in het geloof. En bovendien zegt de paus dat we niet alleen onze oren gebruiken, maar ook onze ogen. Hij zegt dat de gedaanteverandering van Jezus ons ook uitnodigt om naar hem te kijken. Naar Jezus kijken zuivert onze ogen en bereidt ze voor het eeuwige leven of het visioen van de hemel. Nou, in onze misintenties, de meeste van onze misintenties is voor de gestorvenen, voor de overleden mensen. En in het gebed zouden we zeggen, mogen zij nu in de heerlijkheid van God zien. Mogen zij nu God zien van aangezicht tot aangezicht. So dat is het doel, om God te zien. Nou, voor Paus Franciscus, voordat we dat ervaren, we zullen ook zuiveren onze ogen door te kijken naar Jezus. En dat is heel belangrijk, omdat de paus zegt, vaak worden onze ogen ziek, omdat we dingen zien die niet van Jezus zijn. En hij bedoelt dat we de wereldlijke dingen zien,
die het licht van de ziel niet ten goede komen. Dus, broeders en zusters, God de Vader nodigt ons uit in het evangelie van vandaag om naar Jezus te kijken en naar Hem te luisteren. En dit is ook de betekenis van de 40 dagen tijd. Het is een tijd om ons met Jezus terug te trekken op de berg, naar Hem te luisteren en Hem ons te laten leiden op onze tocht naar Pasen. Amen. Op bladzijde 4 bidden wij samen de geloofsbelijdenis. Ik geloof in één God, de Almachtige Vader. Van al wat zichtbaar en onzichtbaar is. En in één Heer, Jezus Christus, enige geboren Zoon van God, voor alle tijden geboren uit de Vader. God uit God, licht uit licht, ware God uit de ware God, geboren niet geschapen, één en wezen met de Vader en door wie alles geschapen is. Hij is voor ons mensen en omwille van ons heil uit de hemel neergedaald. Hij heeft het vlees aangenomen door de Heilige Geest uit de maagd Maria en is mens geworden. Hij werd voor ons gekruisigd. Hij heeft geleden onder Pontius Pilatus en is begraven. Hij is verrezen op de derde dag volgens de schriften. Hij is opgevaren ten hemel, zit aan de rechterhand van de Vader. Hij zal wederkomen in heerlijkheid om te oordelen, levenden en doden, en aan zijn rijk komt geen einde. Ik geloof in de Heilige Geest, die heers en het leven geeft, die voorkomt uit de Vader en de Zoon. Die met de Vader en de Zoon tezamen wordt aanbeden en verheerlijkt, die gesproken heeft door de profeten. Ik geloof in de ene heilige katholieke apostolische kerk. Ik belijd één doopsel tot vergeving van de zonden. Ik verwacht de opstanding van de doden en het leven van het koninkrijk. Amen. Neem je plaats voor de voorbeden. God is verbonden met zijn volk, daarom vertrouwen wij onze noden toe aan Hem. Wij bidden voor wie herder zijn in de kerk, dat zij luisteren naar de veelgeliefde Zoon en met hun daden getuigen van de barmhartigheid van God. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. Voor jongeren die de roepstem van de Heer horen, dat zij moedig in zijn voetstappen treden en hun vreugde vinden in zijn nabijheid. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. Voor de wereldleiders, dat zij eerlijk kiezen voor de wegen naar vrede en hun beslissingen recht doen aan allen. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. Voor wie een zwaar kruis dragen, dat zij er niet onder bezwijken en in hun lijden en verdriet getroost worden. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. En voor onze geloofsgemeenschap op weg naar Pasen, dat wij groeien in liefde voor elkaar en meer op Jezus gelijken. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. Wij bidden over de intenties in deze heilige mis. Voor Leni Halmans van Wijngaarden en familie. Wij bidden voor de paasgestorvene mevrouw Els Messi van Kardingen. Haar uitvaart zal plaatsvinden aanstaande woensdag 19 maart om 10:30 hier in onze heilige Familiekerk. Laat ons zingen bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons.
We bidden ook voor de eerder overleden mevrouw Mia Fröhlich Slenter en de heer Frank Bevers. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. God van liefde en licht, luister naar het gebed van uw volk, wil ons verhoren en versterk ons geloof in uw Zoon, Jezus Christus en onze Heer. Amen. Oké, we zullen nu het altaar klaarmaken voor de offerande van de Eucharistische gaven en tegelijkertijd wordt ook de collecte nu gehaald. Oké. Oké. Je kunt gaan collecteren. Kom hier, ik heb wat vragen voor jullie. Oké. Oké, so where got the less over? What have you geleerd vandaag? Roze bril en de grijze bril. Oké, roze bril. Wat is de roze bril? Dat je blij bent. Dat je blij bent. Wat nog? Om te kijken de wereld met positieve dingen. Wat is jouw naam? Noah. Noah, oké. Broertje. Zo, het visvangst, hè? Heb je dat gehoord? Oké. En Jezus zei tegen Petrus dat hij zou gaan vissen. Maar wat was de eerste reactie van Petrus? Dat hij boos was dat er geen vissen had gevangen. Oké, dat klopt. Ja. Was een ervaren vissen vangen. Maar wordt door van Jezus. Wat Jezus tegen hem. Dat hij weer moest vissen. Oké, goed. En het was een wonder. Klopt? Ja, het was een wonder. Voorbeeld van het kijken naar de wereld met een roze brillen. Hè? We moeten zelfs als het gaat om met ons, we moeten roze brillen. Wat betekent? Dat je haar blij aankijkt. Kijken met roze brillen. Ja, vriendinnetjes met roze brillen. Wat dat betekent? Dat weet ik echt niet. Oké, zo. Misschien er zijn niet goede dingen dat je ziet in jouw vrienden, maar zie de andere kant, de positieve dingen, de dingen dat maakt je ook blij. De dingen die je blij maken. Ik zeg het, kijk altijd even wat ze leeft.
Bid, broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Mogen de Heer het op je handen aannemen, tot op en eer van zijn naam, tot welzijn van ons heel zijn heilige kerk. Amen. Heer, wij bidden u, mogen deze Eucharistie ons vrij maken van zonden en ons naar lichaam en geest heiligen voor de verering van het paasfeest door Christus onze Heer. Amen. De Heer zal bij u zijn. De Heer zal u bewaren. Verheft uw hart. Blijf met ons hart bij de Heer. Brengen wij dank aan de Heer ons Hij God. is tot de dankbaarheid waardig. Heilige Vader, machtige, eeuwige God, om rijk te doen aan uw heerlijkheid, om heel en genezing te vinden, zullen wij u danken altijd en overal door Christus onze Heer. Hij heeft zijn eigen dood aan de leerlingen voorzegd en hun op de heilige berg zijn heerlijkheid geopenbaard. Zo moest blijken wat wet en profeten ook getuigen, dat lijden en sterven voert tot de heerlijkheid van de verrijzenis. Daarom met de engelen in de hemel verheerlijken wij u op aarde, zolang er woorden zijn, en zingen u toe vol vreugde. Heilig, heilig, Heilig de Heer, de God der hemelse machten. vol zijn hemel en aarde van uw heerlijkheid. Hosanna in den hoge. Gezegend hij die komt in de naam des Heeren. Hosanna in den hoge. Heer onze God, gij zijt heilig en goed en zo bekend met ons, dat onze namen staan geschreven in uw hand. Geen mens zult gij vergeten, dankzij Jezus Christus, uw Zoon, die gij hebt voortgebracht en uitgezonden hebt, om tranen te drogen van mensen die geslagen zijn, om het hart te helen van mensen die gebroken zijn, om brood te worden voor vandaag en de vrede zelf te zijn. We danken u dat hij ons ruimte geeft en vrijheid schept. We danken u dat hij de naam geworden is voor heel ons leven ten einde toe. Heilig deze gaven met de dauw van uw heilige geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus onze Heer. Want in de nacht dat hij zijn leven gaf, nam hij brood in zijn handen. Hij zegende u. Hij brak het en gaf het aan zijn leerlingen met de woorden: neemt het hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Ook nam hij de beker, zegende u weer en gaf hem aan zijn leerlingen met de woorden: neemt deze beker en drinkt je allen uit, want dit is de beker van het nieuwe altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Als Wij dan eten van dit brood en drinken uit deze beker, verkondigen wij de dood des Heeren, totdat hij komt. Heer onze God, zo gedenken wij hem,
die weet wat lijden is en die de dood heeft gezien, die gij hebt opgewekt, in naam gegeven hebt, hoog boven alle namen. Jezus de Heer is Hij, die is en blijven zal uw rechterhand. En tot Hij komt, verkondigen wij Hem, door deze levensbeker en door dit brood dat wordt gedeeld. Wij bidden u, zend dan uw geest in ons, die over deze aarde gaat, en maak ons tot een volk dat recht doet, om gerechtigheid, maakt leven en welzijn toch groter en sterker dan oorlog en dood. En laat ons mensen zijn die woningen bouwen voor je stad van vrede. Breek het geweld in ons en breng ons thuis bij u, het kracht van Hem, de mensenzoon hier in ons midden. Bevestig uw kerk, die in ballingschap is, en maak haar één in liefde en geloof, tezamen met uw dienaar Franciscus, onze paus, en met alle bisschoppen. Samen met heel uw volk, met Maria, altijd maagd, de moeder van de Heer, met de heilige Jozef, haar bruidegom. Met de apostelen, martelaren en al uw heiligen vragen wij om uw barmhartigheid voor levenden en doden. Erkennen wij uw grootheid en brengen wij u onze dank door Jezus Christus onze Heer. Door Hem en met Hem en in Hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God en machtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Laten wij bidden tot God onze Vader met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, Uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden. zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden. Zoals wij anderen schulden hebben. Leid ons niet te bekoren, maar verlos ons van het kwaad. Verlos ons, Heer, van alle kwaads, geef vrede in onze dagen, dat wij gesteund door uw barmhartigheid vermogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachten op de komst van Jezus Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één. Gij die leeft in eeuwigheid. De vrede des Heeren zij altijd met u. En met uw geest. Wenst elkaar de vrede van Christus. Lam God, dat wegneemt de zonden der wereld. Offer nu over ons. Lam God, dat wegneemt de zonden der wereld. Ontferm u over ons. Lam God, dat wegneemt de zonden der wereld. Geef ons de vrede. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heeren, zie het lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld.
We zingen samen het communielied op bladzijde 8. De tweede op de aan de rechterkant. De Heer zal ons bevrijden. De Heer zal ons bevrijden. Hij neemt ons leven aan. Voor nu en alle tijden. Dat wij in vrede gaan. Hij zegt, ik zal verhoren. Wie roept en mij verwacht. Zijn naam gaat niet verloren in het holle van de nacht. Door vasten en versterving, door water en woestijn, geleid ons zijn ontferming en voert ons aan het eind. De gouden straten binnen en door de paarlenpoort. Zo laat ons God dienen en vragen naar zijn woord. Laat ons bidden. Heer, in deze viering hebt gij ons doen delen in het mysterie van uw heerlijkheid. We danken u uit heel ons hart dat wij reeds in deze wereld uw hemelse gaven mogen ontvangen door Christus onze Heer. Amen. Mededelingen. Vanmiddag is er om 16 uur een concert van Studium Chorale en St. Franciscus Koor in de St. Martinus Basiliek. Het thema is nooit meer thuiskomen in het heden en bevrijding. Op zaterdag 22 maart is er een plechtige Eucharistieviering om 19 uur met samenzang zijn. En zondag 23 maart zal de Eucharistieviering van 11 uur opgeluisterd worden door het Franciscus Koor. En op dinsdag 25 maart het feest van Maria Boodschap om 38 uur viert de Poolse gemeenschap de Eucharistie in onze kerk. Ook wij zijn als parochianen daarbij welkom. En dit is het laatste weekend om de huispaaskaarsen te bestellen in de sacristie. En ten laatste, er is een uitnodiging voor een kopje koffie na deze heilige mis. Daar, op de hoek. En bedankt broeders en zusters voor uw komst in deze Eucharistieviering. En ik wens u een gezegende en fijne zondag. We gaan nu staan voor de slotzegen. De Heer zij met u. Zegene u de Almachtige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Gaat nu allen heen in vrede.